Het is man die Njontje Maier de dag dat. Nederlanders het vertikken haar een verkeersboetes te betalen. En dat ze in Balk wat de rapwest hebben met het slopen van een squasdien. En die bient fietsen we een rondje om de Tjoekemaar. Het hobbelt hier een beetje. Waar ben we precies? Goeien en welkom bij weer een nieuwe week van Bient. Ja, deze hele week sjoggen wij wat Europa voor us docht. Dit zelfs in de rand van de Europese verkiezingstoons die. Van spinazie ontmolken alles wat wij eten wordt door Brussel controleert. En het etiket speelt daarbij een hele belangrijke rol. Alles wat je nou in deze magazine jongen is onderhevig aan Europese wet en regelgeving. Zelfs kauwgom. Ja, hij zijn zo'n weekend bij SC Heerenveen Waande. Maar Joert is hij echt gepresenteerd als de nieuwe trainer van sportclub Heerenveen. Dwight Lodewegers, de hebben we het woord. Jerder maakt wel bekend dat de technische staf verder bestaat uit de assistenten Johnny Jansen en Timo Klompen. En ook die vanmiddag de handtekening zetten onder een nieuw contract. Zelfs de rede loper is de vooruitlijn. Voor deze man, maar Rox Timo Klompen. Vlienier ik assistent onder Marco van Basten en nou jonken die functie ik trainer van de beloften. En Johnny Jansen, jeder als assistent-trainer onder Jan de Jonge, nou nog haat jeugdopleiding, maar die functie we doen hem terug aan schrijver. En vanzelfs de naaie haatverantwoordelijke, Dwight Lodewegers, oerkaam van Cambuur. Het is vanzelfs al langer bekend. En het doet daar toch zo'n beetje vreemd om het einde van het seizoen. Joet is de kwestie van een handtekening zetten, tijd voor een foto, tijd voor wat grappen. Oké, ja schat. En intussen een traditie, een binnenburgje. En dan komt oh, kijk eens even. Ja. Je moet in één keer achterover. Ja. Dan staan ze blijven zitten. Is dat een gebruik? Ja. Die hele fles moet leeg, dat is het broer. Echt waar, hè? Zakken. Bedankt, hè. Bedankt. Dankjewel. Hier gaat dat gebeuren straks allemaal. Ja, dat is prachtig, hè? Ja, is dat? Ja, dat is mooi. Ik vind stadions altijd mooi. En als daar dan volle stadions is nog mooier. En als daar dan 30.000 man ingaan en je kunt daar aan de bak, dat is prachtig. Mooi. Ja, want hoe is dit nou? Is dit toch ook een beetje een soort van terugkomen? Of is het misschien zelfs wel thuiskomen? Of gaat dat wat te ver? Nee, thuiskomen niet, wel terugkomen, dat wel. Ik heb het laatste jaar van Foppen meegemaakt in 2004. En in dat ene jaar heb ik wel een hele mooie tijd meegemaakt hier. Dus ja, wat dat betreft wel gewoon trots om weer terug te komen. Ja, het is altijd wel een soort van wens van u geweest om hier weer eens terug te komen? Nou, het is natuurlijk altijd een geweldige club om bij te werken. Hè, waar ik ongelooflijk naar mijn zin heb gehad bij Cambuur. Dat was ook een hele mooie club. Is dit ook een hele mooie uitdaging om verder te gaan. Ja, Cambuur. Moeten we het er nog over hebben? Nou, liever niet. Ja, het mag voor mij wel over Cambuur hebben, want ze zijn me zeer dierbaar. Hartstikke mooi. We hebben een heel mooi jaar gehad. En dat hopen we volgend jaar ook te hebben hier. Ja, het is wel een beetje een gesloten boek nu. Ja, dat is gewoon klaar. We hebben ook donderdag jongsleden afscheid genomen van elkaar. Dat was mooi, dat was leuk. Maar dat was eigenlijk na 2-3 dagen was dat al klaar. Hè? De commotie daarna nog een beetje. Maar dan is het ook gebeurd. Het gaat ook zo verder in voetballand. Hè? Oere mannen begint de tarrieding op het nieuwe seizoen. Maar Lodewegers is al volle langer op de club Waande. En wat heeft u tot nu toe al gedaan? Nou, wat heb ik niet gedaan? Ik heb veel wedstrijden gezien van de eerste. Ik heb de A-jeugd 3 keer zien spelen. Ik ben onder andere naar Denemarken geweest om even potentiële spelers te bekijken. Ik heb veel gesprekken gevoerd. Ik heb veel voorbereidingen getroffen voor volgend jaar. Ook in huisregels, in de speelwijze, in wat willen we doen. Dus ja, dat schiet allemaal mooi op zo. Vraagtekens binnen er nog genoeg. Waar gaat Finn Bogerson heen? Verliet Hakim Ziyech de ploeg? En moet de club ik verder nog versterkt worden? En wat binnen dan de financiële mogelijkheden? Ik denk, als er iets gaat gebeuren, dan zal er eerst iets verkocht moeten worden. Ja. Oh, dat is eigenlijk al een beetje min of meer de afspraak. Oh nee, dat is niet al de afspraak. Zo kijk ik er tegenaan. We kunnen het over allerlei spelers hebben, maar ja, dan wordt er wel gezegd van, dan zal er ook wel eerst iets verkocht moeten worden. En dat klinkt ook alleen maar logisch bij een club die moet bezuinigen. 21 juni meldt Dwight Lodewegers hem weer. Dan begint de tarrieding op het nieuwe seizoen. Het seizoen 2014-2015, maar deze trainers op de bank. En dan ben wij er zelfs echt bij.
Ja, heel wat oors. Laten we stoppen met de vernietiging van de aarde, van de mensheid, van ons. Vlak van zijn laatste reis. Wie dit het boodschap dat astronaut Wilbur Okkels de vrouw nog mooi aan woe. Snijn verstoor hij. En ik praat erover met een vriend en collega dwarsomheid vanuit Bodeboer uit Lauwert. Welkom. Hoe is het met jou eigenlijk? Had je een vriend verliezen? Nou ja, dat hier wel even schrikken juist toen ik het jaren. Ik zit in de trein en ik ben net een man van Twitter en mobiele telefoons. Dus ik jaren dat via Ian bellen mij, Vet Kronen van Lauwert, die hier het op radio jet ook. Nou dan, ik schrok enorm, ja. Want hier je een soort contact mee? Ja, ik heb een heel soort contact met hem. Dat is het zien in Lien begonnen. Toen heb ik hem een keer vrij gehad die ons helpen voor de Zinnenbootrace. En sinds die tijd ben we heel nauw verbonden. En nou, we hebben elke maand sowieso wel contact, maar soms wel volle vaker. En tijdens de Zinnenbootrace weekend en weer een weekend. En dan sleepte hij wel bij mij thuis. En wij hebben al heel wat kratjes bier te keer leeggedronken. Ja, de kranten ook, zit vol. Ik denk een van de PR, ik zal er even wat beter zien laten. Een van de PR Nederlanders dicteert dwang in, een soort van testament, mediatestament, maar ook nog die een soort van geboden van het geloof in de mensheid. Is dit typisch Wilbur Okkels, dat je hem kennen? Ja, dat vind ik wel typisch Wilbur Okkels. Die had ik altijd dat hij een spreker is voor een groep mensen of zo. Dan bouwt hij het verhaal op een zodanige manier dat je mooi denkt in die richting. En dan onteinde, dan probeert hij altijd om het hele publiek een paar dingen mooi elkaar sissen te litten of mooi elkaar dwaan te litten. Al dat iedereen hetzelfde doet, zeg maar. En dat is in feite in dat statement wat hij doet, dat gaat ik over we moeten ophouden met de vernietiging van de aarde. Daar komt hij in feite op deel. En we moeten voorzichtig zijn met de natuur. En dat is in feite wat hij leert het in zijn space shuttle, zeg maar. Dat zou ik altijd heel beelden. Dan schudt hij naar beneden aan, dan schudt hij hoe waardevol het die aarde is. En hij weet ik dat we machinaal maar die 8 miljard mensen op aarde, dat we daar enorm de zaak ont verprutsen binnen. En dat is vanuit de rondte. Schudt hij hoe mooi het hier is en dat had hij weer omgebracht op hier. Zei van nou jongens, we moeten hier nou echt mee ophouden, want anders verprutsen we dit fantastische ruimteskip. Waar we eigenlijk machinaal op zitten. En dat vind ik wel een mooie beeldende vorm om dat te zien. Wie dat ik altijd tussen je een soort van punt weet je moet praten. Maar had je moet niet gaan of weet ik voor wat. In feite ging het er altijd toe natuurlijk. Maar dan gaat het ik heel erg over de normale dingen. En hij houdt heel erg van dingen van elkaar krijgen. En dus dingen als Zinnenbootrace, dat is daar een goed voorbeeld van. Dan ziet hij jeugd die het dwande is. En dat heeft hij natuurlijk geleerd in de race in Australië. Van jeugd die dwande is om beter te worden en slimmer en toeker. En toen had hij, bij die squal, had hij dan de lezingen. En had hij shirt dat die leerlingen daar met dwanden binnen. Dat is zijn ding eigenlijk, ja. Dat jeugd bezig is met slimmer, maar is hier om te gaan. Als je maar een zinnenboord sneller varen kan dan 40 km per uur, want dat is snel gaan, de snelste nou. Dan is zijn filosofie en zijn werk dat ik dan. Als dat kan, dan kan alles. En als hij dus een superbus bouwt, bijvoorbeeld, die 250 kilometer hut rijden kan over een diek. En dat kan echt dus, want dit is die superbus. En dan wil hij demo zitten van als dit kan, dan kan alles. En dat is zijn filosofie gewoon een beetje. En dat leuk ik zelf ook heel erg in. Je moet dingen dwan om zien te leren dat er een hele protte gewoon kan. De techniek is er wel, maar we moeten het wel dwan. Ja, want dit wie een dream, een grote dream. Hij moest 250 kilometer in de roeren rijden. Hij kwam weer naar Leeuwarden, daar heb ik beelden van. Ik heb hem misschien wel even een zin. Dan had hij die superbus, dan riet hij ook. Maar daarna had hij net een soort marine. Dus het ging ook wel eens mis. Dat lees je nou ook in de kranten van mensen die een analyse maken. Hij betocht een soort, maar het kwam net altijd even goed van de groen af. Deel je dat? Ja, dat deel ik natuurlijk wel. Die superbus is daar een goed voorbeeld van. Dan weet ik een heel soort voorbeeld dat het wel slag is. Maar dit is wel een voorbeeld waarbij hij wel teleurgesteld is in onder andere de politiek, zeg maar. Ja, want hoe wie hij toen hij teleurgesteld werd? Dan is hij boos. En als hij dus het idee had van dit is een heel goed idee. En dit is eigenlijk beter dan de trein die toen nog spelen. Er was toen een idee om tussen Jereveen en Grace een nieuwe treinrails om te lezen. En toen kwam hij met het alternatief. Wat ik goedkeper hier. En dan krijg je dus de moeilijke spagaat voor Grace en Friesland eigenlijk die toen besluiten moesten van dit is een dit zou geweldig wezen eigenlijk, maar als we een trein maken dan is dat zeker, dat lukt in ieder geval, want dat hebben we al 1000 keer in, zeg maar. En een superbus hebben we nog nooit eerder in.
En dan hier dus de spagaat dat je zegt van nou, we moeten eigenlijk misschien wel dat besluit wel dwalen. Maar dat is wel een risico. En dat risico is uiteindelijk net naam. Uiteindelijk in het spoor er ik net kwam trouwens, dus er is helemaal niks kwam. Maar dat die hem wel zeer. En dat weer bij de Oudstedijk ik wel een beetje zei. Hij had natuurlijk een geweldige ideeën inleveren bij de organisatie van het vernaaien van de Oudstedijk. En daar zit fantastische ideeën tussen van een Mare die het werd erin. Ja, fantastisch idee. Maar helberheid, hè? Want uiteindelijk hij schreeuwt nooit bijvoorbeeld in die 10 geboden, hè, die hij saneert. Think beter om de meest. Is dat dan? Kun je daar nog een soort van snering zien naar de politiek daar? Nee, zij zitten net in elkaar, maar hij wil wel graag mensenmassa's in beweging brengen om het mooi en oors te doen. En iedereen weet eigenlijk wel dat het mooi en oors kan. Maar die urgentie die is er bij de mensen net. Dus het kan morgen nog wel en het kan na je week ik nog wel eens maar. En volgend jaar misschien ik nog wel. Maar hij is in de rond geweest en hij shirt die mooie hier. En hij vielt dus die urgentie. Want, en het vielt hier de hele wereld. Dus hij wil graag dat we daar morgen aan de slag gaan. En dit statement wat je over hebben, dat is wel een beetje zo van, kom op meisje, het is, ik wil nou nog één keer iets naar je roepen. En dat is in feite, geen mooi mekaar. Vanaf morgen het oorst dan dat we machinaal wend binnen. Wat heeft hij bij jou erin planten? Nou, toen ik hem voor het eerst jaren in een lezing, de eerste keer toen ik hem ontmoette, ik hier het idee van een zinnenboordrace in Friesland te organiseren. Al 2 jaar zit dat in mijn holle. En op een gegeven moment kwam ik bij de provincie Friesland te werken en toen denk ik van, nou, dit is mijn kans. Dus ik zei tegen mijn baas, ik wil je wel werken, maar dan wil ik een zinnenboordrace organiseren. En toen zei wie Simon Thijs, maar die zei van, nou, dat lijkt mij een heel geweldig idee. Dus toen ben ik met Andries van Weperen op tafel gekomen en die zei, we moeten eerst eens eventjes dan naar Wubbo aan. Die had er ondervinding mee. Dus ik belde een nummer op internet en ik kreeg live Wubbo ook al zonder lijn. Nou, dat had ik nooit verwacht. Die geweldige astronaut. Ja, die krijgt dan een lijn. En dan schrik je eerst eventjes, dat viel gewoon in die bug eigenlijk. En toen zei hij van, ik zit in Grijns, dus je kan wel even welkom. Ik heb een jelloerke van hem de tijd. Uiteindelijk hebben we er 2 uur zitten te praten. En toen zei hij van, jongens, ik zal het je hem zeggen. Dit is het idee waar ik al jaren op zit te wachten. En ik ga hem helpen. En toen reden wij een keer in de auto weer om. En toen hadden we zoiets van, nou, als we ook eens helpen, dan kan het eigenlijk niet meer misleren. En nu is ons in juni begint de zinnenboordrace voor de 6e keer. Hij is er voor het eerst net bij, maar hij weer de hele week. En elke keer dat ik met hem omga en een dag met hem op paard ben, dan word ik weer geïnspireerd door de wijze waarop hij iets heel ingewikkelds, weer heel simpel maken kan en uitlezen kan waarom wij eigenlijk heel makkelijk verhoren kennen. En dat is eigenlijk wel een beetje mijn eigen ding worden, van hoe kan ik aan orenmeisken iets wat vrij simpel is, ik aan studenten, maar ik aan huisvrouwenverenigingen of aan dwarpsbesturen, vrij simpel uitlezen van waar kan morgen gewoon beginnen. En het vuur Trojan. Ja, het vuur Trojan. En dat heb ik met hem uitpraten. Een paar weken geleden heb ik nog contact met hem gehad. En dat vier hetzelfde maar Anita Andries. En toen die verstoren is, hebben we een gesprek met hem. En dat ben ik gewoon mensen die heeft zo'n vuur in zich. En dat krijg ik voor een gedeelte krijg ik dat mooi. En daar begin ik mooi. Protoplezier begin ik dan maar terug. Ja. Je hebt wat betocht, of in ieder geval er is een idee om hem toch de ere te Jan Ekke Friesland die krijgen mat. Dat het te krijgen, maar die zinnencollectoren op de Oosterdijk. Wat is daar het plan voor? Nou, dat plan dat we er natuurlijk nog ja, hebben. Het plan om op de Oosterdijk zinnenpaneel te lezen over de hele lengte. En dat is een lengte van 24 kilometer in 3 lagen. Dat is een serieus plan. Daar wordt op dit moment aan werken. En ik vind zelf persoonlijk dat altijd haast een van elkaar komt. En dat kan haast net mislerisch is, maar dan is de hele Oosterdijk zit vol met zinnenpaneel. En dan moet dat verbonden worden onder naam van Wubbo Ockels. Dat kan eigenlijk niet door. Want die foto's die hij stuurt vanuit de ronde, die gaat hij maken. Dan kiest heel duidelijk Friesland lezen. En kiest eigenlijk niks in van waar is wat in Friesland. Maar vanuit de ronde kiest heel duidelijk de Oosterdijk herkennen. En de volgende die de ronding in, die maakt je dan een foto en dan kiest je dat het grootste zinnenpanelenproject van de wereld leidt. En nou, dat heeft hij toch op zijn minst wel verzinnen. Oké, nice. Lely krijgt hij dan een stoombeeld. Ik vind dat het zeer. Dit we dat maar uitpraten. Okay. Bo de Boer, Tiger dank. Sterkte de komende dagen. En jou het vuur trouw. Ons keer net zeggen. Dat ga ik zeker doen. Oké, bedankt. Dankjewel.
Ja, en op radio en op internet kun je morgen ook maar praten over het nalatenschap van Wubbo Okkels. De stelling in de reden 3 op radio en internet is: we moeten ophouden uzelfs en de ierde stikken te maken. Ja, zonder dat we het in de gaten hebben, krijgen we maar elk hapje eten een stukje Europa binnen. De volslijne etensproductie zit onder strenge controle van Brussel. Als er begelijks wat verkeerd gaat, kan dat via het etiket exact waarom voelen we wat er dan verkeerd gong is. En wij gaan op paard met Eeuwen Geerts, maar hij is inspecteur bij de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit. En we zetten uiteindelijk in het distributiecentrum van de Poys in Snits en we eindigden bij het kauwgomfabriek daar in de stad. Alle voedingsmiddelen in Nederland, daar is de Europese verordening op van toepassing. Alles? Dat is werkelijk alles. Dat begint al bij de boer en dat eindigt tot vlak voor de consument. Gelden die regels voor alle artikels? Ja, alles wat hier in Europa wordt verkocht voor menselijke consumptie, die gelden alle regels voor. Alle jaar. Wat geldt hiervoor dan? Nou, hier zullen bijvoorbeeld landbouwbestrijdingsmiddelen op zitten kennen. Hè? En voordat het bij de consument op het bord leidt, dan moet het eerst wel duidelijk zijn dat het veilig is. Dus er is onderzoek die op de aanwezigheid van landbouwbestrijdingsmiddelen. Vinden die regels nou een lust of een last? Nou, ik denk dat ze best wel een lust wezen kennen voor Poys. Want Poys weet ik dat deze regel voor iedereen in Europa geldt. Ja, het is echt lastig. Nou, dat mag net hoe je het mom niet willen. Het is een professioneel bedrijf, Poys. En ik denk dat ze er ook goed mee hebben. Wat merkt nou een consument ervan, van al die regels? Die merkt er eigenlijk helemaal niet van. Hoe ligt het? Ja, dit is puur best, no? Dit is puur best. Maar weet je nou alles, wat er mat en wat er net mat? Ja, dat kan je van nu eens rustig zeggen. Wij krijgen een soort bijscholing en we weten het in de regel wel wat erop zit. Alles wat je nou in deze magazine jongen hebt, is onderhevig aan Europese wet en regelgeving. Zelfs kauwgom. Er zijn de wereldregels. Likas? Ben de veilige grondstoffen, waaruit binnen ze maken, hoe is het te traceren, kunnen we een stap voorwaarts, kunnen we een stap achterwaarts, hoe doet het bedrijf het jaren, bouwtechnisch voorwaarden, hygiëne voorwaarden, neem maar op, neem maar op. Uit wat land komt dit? Dit komt uit Frankrijk. En dit wordt juist al jaren verbruikt, hè? In de run die je hem nou aan het meidje bent. Ja. Hè? Dus de code die wordt noteerd, zodat we letter traceren kennen, waar die big bag, het product uit welke big bag die komt en uit welke loon en uit welke productie uiteindelijk. Dan ga je maar wat dingen aan dat nieuwe Europese etiketeringsverordening die eraan zit te komen? Ja, zeker, want dat moet voor het eind van die kleren nou. Dus, Ja. Is er nou al les? Al die regels jou en dit Europa had voor jou? Nou, op het moment dat de verhoringen aankondigen worden, dan komt er voor u een prottenwerk bij. Hè? Want alle verpakkingen moeten weer aangepast worden, dus dan is het lastig. Maar goed, aan de andere kant, de Europese regelgeving is er ook voor om het voedsel veilig op de markt te krijgen. En ja, dan moeten wij daar natuurlijk in volgen. En toen is die dus de verkiezings. Al het Frieske Nijsjeroer is het volgende op de website van de Omroep. En morgen gaat het over het thema vakantie. Een molkroute om de Tjoekemar heen om de oorsprong van molken te litten. Dat is een nieuw initiatief om meer toeristen naar die streek te lokken. Molkfabrieken hebben heel bepalend west voor de historie van Gwondwarpen en een fietspaad rint bij die fabriekendel. Uw zaakkundige, Marten Knossen is dat, die gaan naar het zuidwesten van onze provincie om de molkroute te belibben. In mijn ziektocht naar mooie initiatieven in Friesland en in de dwarpen ben ik nu onder andere van het Tjoekemar belonen. Joet gaan wij op paad en rennen we de melksporen naar rondom de Tjoekemar. Ik ben benieuwd wat we belibben, Joet. Hallo. Hallo.
Geeske haalt erop, denk ik. Ja, zeker. Welkom bij Boerderij Recreatie. Dank u wel. Zin in een bakje koffie, maar een lekkere Friese boerderijkoek? We kunnen net beter beginnen. Nou, geweldig. Nou, vanuit het melkveehouderijbedrijf vinden wij het natuurlijk heel belangrijk dat de oorsprong van de melken dat scherlitten worden. Ja. Toen kwamen we op een gegeven moment tot de conclusie, hey, als we nou een melkroute maken om het Sukemer heen, was het varen dwangkest, was het op de fiets dwangkest, was het erin de dwangkest. En dan blijkt om het Sukemer heen, blijkt gewoon een hele historie van melken te zitten. Dit is de bron natuurlijk van het hele verhaal, hè? De kei. Ja, zeker. Dit is een geweldige kei. Dus die moeten we ook knuffelen. Ja, dan zal ik eerst eens... Oh, dank u wel. Ja, handig. Ja, hij herkent u. Ja, dat... Oh. Hallo. Ja, maar ze heel rustig. Hallo. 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 Oh. Nou, ik vind de straat van 3 meter ik al best heel aardig, ja? Nou Chris, dan neemt mij mij nou op de route. Het hobbelt hier een beetje. Waar ben we precies? We zijn op de polderdiek om het Sukemer heen. En zo'n dik in feite, daar hobbels doorheen. En dat liet te vertellen hoe de mensen vroeger eigenlijk net over het land grote dingen vervoeren konden. Nee. Vandaar dat altijd melkfabrieken onder het water liggen. Zoals het vervoer van de melken en de afvoer van het siers en van de boter. Toch het water plak vinden. Ja, precies. Als we in al die melkbussen gelijk slagremmen verder ze bij de fabriek winnen. Nee. Nou, we komen nu langs de Kasterien naar Kasterbregen en nou, hier draait het om, hè? Ja, je draait om. Je hebt de enige fabriek nog die in productie is. En je kan zien en je kan spelen hoe het dorp draait om de fabriek en de fabriek draait om het dorp. Dat wie in al die dorpen zijn. Ja. In 1911 kwamen ze hier, in Holland hebben we dat. En de bevolking verdubbelde door de fabriek. Dan kom je nou bij de coöperatieve gedachte. Dat wordt je prachtig gesymboliseerd door een tableau van 2 boeren die samen melkbussen beetpakken. De coöperatieve gedachte van tegeer weer sterk. En de eerste fabrieken in Friesland waren particuliere fabrieken. En daarna kwamen de boeren die zichzelf vereniging gingen om tegeer een fabriek op te richten. En die had dan ik op een gegeven moment de oerhaan boven de particuliere fabriek. Want de fabriek die is er nog net meer, hè? Hoe lang is dat, Lien? 2000 post. Dus echt heel Kathleen is deze fabriek sluiten. Dan hebben ze het tegentableau, wat hier in 60 is, hebben ze dus in zijn zorginstelling weer in de mudden zetten. Een mooi stukje hergebruik en het beleven van de geschiedenis uiteindelijk. Dan komen we weer bij een fabriek. Hier de Eendracht. Ja. Coöperatief dus, hè? De Eendracht. De Eendracht. Eendracht wie in Sindiek. En deze zal sluiten in 1964. Oké, dus het is al volle lange lijn. Ja, volle lange lijn. En daardoor is de fabriek de moeite waard om te bewaren. En hebben de meesten een heel mooi restaurant van maken kennen. En daar gaan we nou eens even zien wat de meesten daarvan maken hebben. Dus we gaan op bezoek in een restaurant. En we benaderen dit, eigenlijk zou het vroeger de melkbussen komen, dus oer het wetter, hè? Oer het wetter, ja. En waar zijn we hier? Nou, dit is de oude directeurswoning en dit was dus een hele een lage ruimte. Dus we hebben helemaal opengemaakt, er kwamen de mooie oude balken er weer tevoorschijn. En inderdaad het doorsteekje naar de keuken. We hebben er nu een spiegel in. Oh ja. Dus inderdaad het doorsteekje naar de keuken. Jullie zijn hier eigenlijk precies de combinatie van het doel van deze route. Hè? Je laat zien wat de historie was, maar ondertussen is de nieuwe activiteit toerisme en recreatie en horeca. En wordt er hier op een andere manier nu handel gedaan, zeg maar. Ja, maar we hebben wel heel veel respect naar het verleden. Want we zeggen heel duidelijk, alles wat we hebben hem gestript en alles wat we terug hebben gevonden, hebben we heel duidelijk ook gebruikt. Ja, en hier is het nog niet af, hè? Nee, dat is een heel leuk grapje. We hadden het plafond hebben we dus gestript en toen was het een hele kale ruimte. Ik denk, een heel groot plafond, dat wil ik niet. En deze gaten wilde ik wat leuks mee doen. Dus we hebben uiteindelijk gezegd van, we zijn 4 jaargetijden open, dus we maken het 4 jaargetijden met engeltjes. Nou, ik heb 3 engeltjes met, maar goed, mijn man wilde koeien en dit zijn de koeien. En die is wel het allerleukste. Ja, leuk. Ja. En waarom zitten die gaten hier? Wat was dit vroeger? Hier zaten de silo's in en er werd de melk in verzameld. De melk kwam via de melkontvangst zo met de melkbussen en werd zo in die grote silo's bij elkaar gestopt. Dus er zaten er hier 4, in de grote zaal zitten er nog een keer 4. En dit is de directeurstafel, de uitbetaaltafel zoals ze dat noemden. Kijk, ik ging de directeur zo zitten, zo. En dan had hij hier de centjes.
Hier, zijn spulletjes. Kijk, het leukste. De asbak, want hij rookte. En iedereen kwam even een sigaartje roken bij het uitbetalen. Dus dat maakt de tafel wel heel erg uniek. Nou, terwijl wij hier bezinnen worden met allerlei lekkere dingetjes bij de koffie, ken ik waarom blik op een geweldige ervaring. Wij hebben hier doken in de melksporen rondom de Tjoekemaar. We zijn begonnen bij de bron, bij de kei en we eindigen nu op het terras wat ooit een melkfabriek wie in Delfsterhuizen. Weet je nou, geweldig recreëren, eten en beleven kennen hoe het vroeger was en hoe het nu is. Ja, ik snap wel dat hij daar zit en het jaren. Het geluk, ja, Martin Knossen. Ja, dit wie bient. Wil je ook nog meer weten over ons programma? Volg ons dan eventjes op Facebook of op Twitter. Dan kun je echt programma's waarom. Zie je die route nog eens even opziekje. Van nou nog een hele noffelijke joen en ontmoet.